Nigel Melker, inderdaad, Melker als vierde hier onderaan de Hulsweg heeft hij er toch heel mooi gedaan. Dat hij een goede start gemaakt in ieder geval. Super Start von Nigel Melker, aber auch von zweiten Münchner Motorsport, Piloten von Felix Rosenquist, die beiden schon an Daniel Juncker, der ja vorbeigegangen sind, zu erkennen am weiß-türkisfarbenen Auto. Eigentlich der Start in Richtung Tarzan noch okay vom Spanier, da war er draußen, aber in der langgezogenen 80 Grad rechts war Juncker der ja draußen auf der dreckigen Spur und kam einfach nicht mehr in das dichte Feld rein, deswegen eher der Verlierer des Starts und klar, Nigel Melker, der Gewinner des Starts. Ja, zeker weten, het hele spul verder op pad. Natuurlijk, de mensen van de eerste rij zijn niet de allersnelste, zeker niet Kimiya Sato, die vanochtend ook niet goed meekwam. Maar voorlopig zitten ze daar wel. En is het natuurlijk voor hun zaak om zo lang mogelijk die positie vast te houden. Of dat echt gaat lukken, weten we niet. Grote tegenstanders is een kampioenschap voor Nigel Melker en Marco Wittmann zijn natuurlijk Meri en Juncadella. Juncadella zijn ze al voorbij en dat is natuurlijk voor hun heel erg prettig. Rosenquist ook prima start, dook in het gaatje wat Melker had en de Mückeballen gingen dus goed op pad, dat is duidelijk. Ja, zum ersten Mal kommen sie jetzt aus der Schlusskurve raus und hämmern im höchsten Gang bei Start und ziehen vorbei. Und sie, die Munoz aus der Flammenspur und Alfred verloren. Aber Nigel Melker, die haben 8 auf 4 nach vorne geschossen, vor einem Publikum.